What up mensen, welkom bij weer een nieuwe vlog. We zijn nog steeds op het heerlijk Tenerife en vandaag is echt een van de dagen waar ik zoveel zin in heb. We gaan namelijk vandaag naar het waterpark en daar wil ik echt al de hele vakantie heen, want het schijnt één ziek park te zijn. Dus er zijn allemaal kijkers die zeiden, yo, als je op Tenerife bent, ga naar dit waterpark toe. Er zijn allemaal mensen hier die zeggen dat we naartoe moeten gaan. Sommigen zeggen zelfs dat het beste in Europa is, dus vandaag beloofd freaking vet te worden. Ik heb jullie eigenlijk nog helemaal niet hier het zwembad laten zien. Dit is het zwembad van het hotel. Het is ook echt super dope als je kijkt daar hoe het eruit ziet. Alleen hier zwemt eigenlijk niemand omdat het te ondiep is. Het is eigenlijk meer gewoon te chillen en gewoon dat het er super vet uitziet. En dit is het zwembad waar eigenlijk iedereen gewoon zit te chillen. Je hebt erachter zelfs nog een watervalletje, die kan je nu niet zien. Maar boys, als dit al chill is, dan wil je niet weten hoe het waterpark gaat zijn. We worden zo opgehaald door John, iemand van het hotel. En die gaat ons naar het waterpark brengen. Dus ik denk dat het tijd is om even Maisha op te halen. Nou, de receptie belde, we moeten nog 2 minuutjes wachten. En dan is het tijd om erheen te gaan. Ik heb er super veel zin in. Maar ik wil je eerst nog iets laten zien wat ik gisteren heb gekocht. Maar ik vind dit best wel heel erg grappig. Overal in de winkeltjes hier hebben ze Fortnite kaarten. En dat zijn een soort van, ik denk, Pokémon kaarten, maar dan hebben ze dus gewoon random plaatjes gepakt van Fortnite en die hebben ze in een zakje gedaan en die verkopen ze aan je. Echt super weird, want het is natuurlijk hartstikke illegaal om gewoon random dingen op te plakken en te verkopen als Pokémon kaarten. Maar ik vond het wel grappig, dus ik ga ze binnenkort even openen, kijken hoe ze eruit zien. Het zal waarschijnlijk op mijn Fortnite kanaal zijn, want ik heb echt super veel pakjes gekocht. Ik heb ook dit gekocht, dit is een zakje. Ik denk dat hier een soort van skins in zitten, dat ze die hebben nagemaakt in Fortnite en ja, dat ze die gewoon verkopen. Het voelt ook alsof er een poppetje in zit, dus ik denk dat het Fortnite poppetjes zijn. Dus daar komt binnenkort nog een video van op mijn Fortnite kanaal. Linkje staat in de beschrijving, mocht je daar nog niet geabonneerd hebben. Maar nu is het tijd om naar het waterpark te gaan. We zijn er mensen, we zijn in het waterpark. Heb jij een beetje zin erin? Nee, we hebben hier trouwens een map hierachter. Het is echt groot en we hoorden net van John die ons hierheen bracht dat dit het beste waterpark van de wereld is volgens TripAdvisor. Ja, volgens TripAdvisor. Volgens TripAdvisor, ja. Het is altijd dat iedereen zegt, dit is het beste waterpark. Maar TripAdvisor is een grote website. Dus we zijn best wel benieuwd. Want ook als je hier kijkt, dan zie je echt onwijs veel rides. Holy. We zijn hier. Dit kleine gedeelte is gewoon al hier, dit is hele bad. Kleine? Ik weet niet wat het zijn, laten we eens kijken. Oh, het zijn zeehondjes. Woehoe, oh, yo, zie ze jumpen. Oh, yo, maar dit hele bad hier is dus alleen dat kleine gedeelte op de map. Dat is echt bizar. De glijbanen zien hier wel echt interessant uit. Je hebt hier echt een dingetje naar beneden gaat en de tubus komt dan hier omhoog. Yo. Zo ken ik ze niet in Nederland heen. Hier heb je, oh my god, dit is echt een voor Misha. Zo gigantisch hoog. En hier ook, ga je in een soort van tank of zo? En een vulkaan, yo, is dit de vulkaan die we hebben beklommen? Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth real, but it's not real. We hebben net voor 15 euro fastpasses gekocht en we mogen daardoor overal langs. Check deze.
We hebben zulke vette waterrides gedaan, maar er is eentje die moet natuurlijk nog even gedaan worden en dat is hier boven. Ik denk dat jullie zien, hoe heet die, Tower of Power? De Tower of Power! Knijt het hard naar beneden, donderen, je ziet het daar, f***ing sick. Ik denk dat het daar tijd voor is. Ga je klaarmaken, schatje? Ik? Ja! Nee! Jawel! Tuurlijk wel! Heb je gezien hoog? Ja, ik heb gezien, het is heel hoog. Weet je waar je in belandt? Ja, misschien is het inderdaad wel leuk om te laten zien waar je nou echt in terecht komt. Oh. Dat is namelijk deze tank. Hier ga je dus doorheen. Je gaat helemaal naar beneden. En dan eindig je daar in die tank tussen de vissen. En zat er nou ook een haai in? Ja, waar is die? Ik weet niet waar de haai is, maar je gaat er in ieder geval doorheen. Misschien komt er nu iemand. In 3, 2, 1. Kom op. 3, 2, 1. Yo! Yo, dit is cool. Ga je het doen? Ik ga hem doen. Echt? En ik neem de kijkers mee. Dus jongens, knal alvast even dat duimpje omhoog. Überhaupt voor deze video. Want het waterpark is echt insane vet. Ik weet niet zeker of ik met mijn GoPro eraf mag. Ik hoop het wel. Ja, want dat ga je nu gewoon zien. En het wordt gezwaaid. Ja. Hallo. Ik zie alles. A few moments later. Ah, jongens, ik heb slecht nieuws. Ik mag niet met de GoPro. Ik mag niet met de GoPro opnemen terwijl ik naar beneden ga. Het is te gevaarlijk met dat de camera afgaat of een kant op gaat of dat ik mezelf bezeer. Dus wat we nu gaan doen, we gaan het uiteraard alsnog ga ik hem doen, dat weten jullie ook. Alleen Maïsje gaat nu mee naar boven en die gaat proberen de camera even te laten zien dat we gewoon van boven zien. Dat je mij naar beneden ziet gaan, jullie gaan alleen niet mee. Maar alsnog wordt het volgens mij best sick, want dat uitzicht alleen al oh, is volgens mij verschrikkelijk. Serieus, ik krijg gewoon allemaal veiligheidswaarschuwingen. Man, ik begin hem toch wel te knijpen hier al. Ik ben serieus. Vind je het spannend? Ja. Mag ik bij je komen, denk je, of niet? Wat zeg je? Mag ik bij je komen? Ja. Kijk hoe hoog we zijn. Ja, we zijn echt. Terug hier. We staan hier ziek. Oké, sorry is met je. Ja. Nee, ik ga dat doen. Zullen we het anders laten of niet? Wat jij wil. Okay. Snel, vond je het vet? Oh, het was super vet. Ja? Het was echt alsof je in een vrije val. Maar ik had echt, toen we hier beneden stonden, dacht ik zo, oké, we gaan het doen. Ja. Maar toen ik daar boven stond, ik keek naar beneden. Ik kon echt gewoon recht naar beneden kijken. Oh, sick. Ik vet? Vind het zo jammer dat ik het niet heb kunnen opnemen. Oh. Jullie weten dat ik echt alles voor jullie doe. Maar het mocht echt niet. Ze wees nog naar de camera. Van, ja, dit gaat gewoon niet gebeuren. Het mag gewoon niet. En ik weet ook wel echt dat ik de GoPro op mijn hoofd had. Je was je verloren, je was toch? Kwijt. Ja. Echt kwijt. Woe! Maar dat was echt heel sick, hè? Vet. Moet je het nog een keer doen? Dan pak ik hem van de voorkant. Wat?
We zijn weer lekker thuis na het waterpark. Jongens, het was zo freaking vet. Hopelijk vonden jullie het ook dope. Het is een beetje jammer van het einde dat ik net niet af mocht met de GoPro. Maar ik hoop dat jullie het alsnog gewoon leuk vonden. Dus smash even dat duimpje omhoog als je het leuk vond. En wil je nou meer van onze avonturen zien hier op Tenerife? Abonneer dan even, want elke maandag en vrijdag komt er gewoon een video online. Dat fixen wij gewoon. Dus abonneer daar zeker even voor en zet dat belletje aan. En laat even weten in de comments als je het gedaan hebt. Dan ga ik iedereen proberen te liken die dat gedaan heeft. Dus doe dat nu eventjes. Laat een comment achter en abonneer en doe dat belletje aan. En dan zie ik jullie volgende keer weer bij een nieuwe video. Klik op een van deze andere video's als je die leuk lijkt. En dan zie ik jullie volgende keer weer bij een nieuwe video. Tot de volgende keer, mensen. Ciao.